Ja, beste kijkers van Omroep ZVL. We zijn vanavond te gast hier in het Meulengat in Sluiskil. En hier op de achtergrond is een nieuwjaarsreceptie aan de gang. Maar daar zijn wij vanavond niet voor in het Meulengat. Maar achter die deuren zijn een aantal jongeren heel hard aan hun talent aan het werken. De komende 4 weken, de eerste vrijdag van de maand, zijn de open podiumdagen speciaal voor de jongeren in Sluiskil. En wij nemen u als kijker graag vanavond met ons mee. Ja, ik sta hier bij Peter van Antwerpen, opbouwwerker van ANZ. Peter, waar staan we hier? Welke ruimte is dit? We zijn nu in Job Sluiskil in het Meulengat. En wat is dat? Kun je dat uitleggen? Het Job Sluiskil is eigenlijk een jongerenontmoetingsplek voor de jongeren. En we zijn nu open voor de 12+ doelgroep. Dus eigenlijk, is dat iedere vrijdagavond? Of hoe? We zijn eigenlijk elke dinsdagavond open tot 9 uur. En dan 1 keer in de maand zijn we op de vrijdag tot 10 uur open, van 6 tot 10. Het is vanavond een speciale avond. Het zijn die open podiumdagen. Jullie van ANZ zijn eigenlijk ook daar mede initiatiefnemers van. Waarom wilden jullie dat doen? Nou, wij vinden het heel belangrijk dat jongeren werken aan een stukje talentontwikkeling. En met betrekking tot muziek is dat een heel krachtig middel om jongeren in aanraking te raken met muziek. Wat zijn dan de talenten die je hier ziet? Waar komen jongeren graag voor naar hier? Ja, wat heel populair is eigenlijk het rappen. We hebben het vorig jaar ook een aantal workshops gedaan. En de gildefeesten in Sluiskil zijn wel een begrip hier zo op het dorp. En hebben we eigenlijk een heel leuk optreden gegeven voor heel het dorp. Waarbij de jongeren eigenlijk in het middelpunt stonden. Helemaal goed geantwoord. Ik wens je veel plezier de komende week. En we zijn benieuwd wat voor talent zich hier nog meldt. Ja, ik ben ook hartstikke benieuwd. En iedereen veel plezier. En kom naar de volgende podiumdagen hier in Sluiskil, zou ik zeggen. Ja, ik durf jou bijna niet te onderbreken. Maar wie heb ik hier naast me? Mijn naam is Keanu. Ik kom uit Axel. Ik ben 17 jaar oud. En ik was hier eigenlijk gekomen om in de studio wat rapmuziek op te gaan nemen met Donsen. Maar ik kwam dit tegen en ik vond het toch wel leuk. Ik denk, ik ga toch even checken hoe en wat. Ja, want je komt uit Axel, maar je bent speciaal naar Sluiskil gekomen vanavond. Doe je dat vaker? Nou ja, het is mijn eerste keer hier. Maar ik had contact met Donsen opgenomen. Ik had vanochtend toevallig een appje gestuurd. Ik was laatst geweest bij de Halle. Had hij voor mij geregeld om een klein optreden te geven. En ik zei van ja, als je nog een keer in de buurt bent, een keer wat te opnemen, laat maar weten. En hij zei, ik ben vanavond in Sluiskil, dus ik ben hier. Ja, maar nou zit je bent niet aan het rappen, je bent helemaal iets anders. Wat ben je aan het doen hier? Nou ja, ik ben net geïntroduceerd met wat mengpaddelen en dingen en overige. En het is voor mij ook eigenlijk gewoon even uitvinden hoe en wat. Maar, Want jij had dit nog niet eerder gedaan voordat je hier vanavond kwam? Ik heb het nog nooit gedaan, maar ik vind het erg leuk. En je kan natuurlijk ook, je maakt eigenlijk vanaf scratch maak je eigen muziek. Dus, En dit heb je nou voor het eerste keer gedaan. Smaakt dat nou naar meer? Nou ja, ik vind het super leuk om te doen en ik hoor ook dat de prijs eigenlijk wel meevalt. Dus, dat is ook altijd belangrijk, toch? Dat is zeker belangrijk. Helemaal op een leeftijd waar je nog niet zo bijzonder veel verdient, is dat echt wel heel handig, ja. Hey, zo dadelijk nog even rappen bij Donsen, maar ik laat jij nou nog eventjes hier met je muziek en veel plezier nog. Dank u wel, dank u wel. Pieks je kunt ook op tafel nog mee spelen. En, ja, die kabeltjes liggen een beetje lullig, hè? Ja, Luc Sponsley, ik durf jou bijna niet te storen, want het ziet er heel ingewikkeld uit. Maar wat ben je precies aan het doen? Ik ben eigenlijk een soort modulair synthesizertje aan het maken. En dit systeem is ontworpen om het inzichtelijk te maken voor lagere schoolkinderen zelfs. Hoe een synthesizer werkt of hoe het kan werken en hoe je allemaal verschillende onderdelen aan elkaar kunt koppelen. Het is echt superleuk. Nou, jullie gaan dit nu 4 avonden doen hier in Sluiskil met dan vervolgens een dag waar opgetreden wordt. Wat hoop je na die 4 weken, of wat hopen jullie hier eigenlijk voor elkaar te hebben? Voor elkaar te krijgen? Ja, nou, we hebben gekozen om dat 4 weken te doen. Om zeg maar zo langzaam aan te lopen en een soort zwaankleef aan. Dat Keanu zegt van, weet je wel, hey, daar moet je naartoe, want het is leuk, daar kunnen we dingen doen. En dat dan de 3e keer nog meer komen. En de 4e, en dat dan de 5e avond, of de 5e dag, die zaterdag, dat het gewoon helemaal vol is.
met mensen die iets willen uiten. Want het hoeft niet alleen muziek te zijn, hè. En in de zaal gewoon gespeeld wordt, dat we die jongeren, die kids weer zeggen, kom op jongens, het kan wel. Goed, ik laat jou lekker nog een beetje aanrommelen en rotzooien. En dan wens ik je nog veel plezier vanavond. Ja, zeker weten. Merci. 这个没效，哎，这哎，我是谁好不好口的手？We zijn toch allemaal gelijk. De reden waarom je discrimineert, kan ik niet begrijpen. Waarom wil je anders zijn als we binnen toch op elkaar lijken? Man of vrouw, donker of licht, we zijn allemaal verzoenlijk. We leven niet in Auschwitz, met z'n allen zien. Skin of zij, arm of rijk. Ja, ik sta hier bij Gert Jansen. Hij is regisseur en secretaris van de Bonte Avondclub. En zij zijn mede-initiatiefnemer van deze Open Podiumdagen. Eigenlijk Gert, waarom moesten die Open Podiumdagen nou juist hier in Sluiskil georganiseerd worden? Waarom wilde je dat doen? Nou, eigenlijk ja, zo breed mogelijk. Waar niemand aan denkt, bijvoorbeeld aan fashion. Volgende keer komt er iemand die komt speciaal voor fashion. Maar we hebben net gitaar gehad, een synthesizer, drumstel. We hebben de muziekstudio. Ja, wat de jeugd wil. En dan doen we het nu vooral voor 12 plus. Daar gaat het om. Ja. En uiteindelijk werken ze toe eigenlijk naar een dag waar ze ook kunnen optreden. Dat is op zaterdag 18 april. Waarom is dat zo belangrijk? Want hier kunnen ze aan het talent werken, maar uiteindelijk moeten ze het ook nog eens voor een publiek doen, hè? Ja, die 18 april willen we echt kijken wat er hieruit voortkomt. En daarnaast zullen we ook nog wel wat andere bandjes en groepjes laten komen. Want er zijn ook wel weer aan nieuwe ideetjes over. Ja. In ieder geval mooi dat in alle activiteiten jullie de jongeren niet vergeten. Nee, zeker niet. Ik hoop dat het een groot succes wordt en we zijn heel benieuwd naar 18 april. We komen zeker langs om ook te kijken naar het resultaat. Ja, graag. Dankjewel. Ja, we zitten hier in de muziekstudio, hier achter het podium van het Meulengat. Wie heb ik hier voor me? Wie zijn jullie? Ik ben Lotte. Ik ben Nina. En wonen jullie allebei hier op Sluiskil op het dorp? Ja. En jullie kwamen hier vanavond naar de Open Podiumdag. Ik zag jullie binnenkomen. Wat voor verwachting hadden jullie? Wat waren jullie van plan om te doen? We dachten dat het gewoon een beetje muziek maken was, maar ja, het is wel anders dan we hadden verwacht. Ja, want als je muziek ging maken, wat zou je dan bijvoorbeeld willen of wat zou je kunnen doen? Vooral zingen, ja, en een beetje instrumenten spelen en zo. Maar het is een beetje anders gelopen, want wat zijn jullie nu aan het doen? We zijn een liedje aan het maken. Een liedje, het is eigenlijk een rapnummer. Een eigen nummer zijn jullie aan het schrijven. Had je gedacht toen je hierheen kwam dat je hier vanavond met een eigen nummer naar buiten zou lopen? Nee. Nee? En kan je uitleggen een beetje hoe dat dan in zijn werk gaat? Hoe schrijf je dan zo even in een paar uur een liedje? Nou, we moeten eerst even nadenken over een onderwerp. En dan over dat onderwerp allemaal dingen verzinnen. En dan met die dingen zinnen maken. Hey, en als jullie nou nog iets anders zouden moeten kiezen wat je zou kunnen doen, behalve zingen, want dat kunnen jullie al. Als je nog iets nieuws zou willen leren op het gebied van muziek of op een podium, wat zou je dan willen doen? Ik zou zeggen piano of, hoe heet dat? Drummen of zo. Ja, waarom is dat zo leuk? Ja, dat heb ik eigenlijk nog nooit gedaan, dus dan wil ik dat wel uitproberen. Hey, en uiteindelijk na deze 4 avonden is er eigenlijk ook een dag waar opgetreden zou kunnen worden. Overwegen jullie om je eigen rapnummer dan ook aan het publiek te laten zien of houden jullie het lekker voor jezelf? Ja, ik zou het wel op willen treden. Ja. Zou je wel willen optreden? Niet zoet, niet zout. Lekker door elkaar en mijn alles niet koud. Paprika chips, dat is waar ik van hou. Je bent mijn beste vriendin, dus ik deel het met jou. We trekken onze mooie pyjama aan en dan kunnen we er weer tegenaan. Dus, dat zijn we weer. Ja, dit feestje vergeet ik niet meer. Film kijken, dat is ook heel leuk. We liggen met z'n allen de hele tijd in de rug. Kissengevecht, alle kussens gaan kapot. Daarom slapen wij vandaag in de grot. Onze haren doen we heel erg mooi. Het is heel light. Niet geschikt voor de borst. Ik hoop dat het een groot succes wordt en we zijn heel benieuwd naar 18 april. We komen zeker langs om ook te kijken naar het resultaat.